Ik sta hier bij Vorkmeer. Jij werkt bij Vorkmeer. Wat doe je precies? Nou, ik doe bij Vorkmeer onder andere de coördinatie van buurbemiddeling. Iedereen heeft wel eens een keer iets met een buren, kan iedereen overkomen. Dus wij helpen eigenlijk buren die er samen niet aan uitkomen als er een conflict is of iets is waar ze last van hebben. Of de ene partij of de andere partij. Ja. En waar gaat het dan meestal om? Het gaat vaak om hele kleine dingen, dat er eigenlijk geen tot weinig contact is tussen buren en mensen gaan zich dan irriteren aan iets van de buren. Of de schutting staat niet op de goede plek, of er vallen bladeren van de bomen in de tuin, of er is een blaffende hond, of er staat een lamp die op het huis gericht is. Het gaat allemaal om hele kleine dingen, maar vaak zit daar iets anders achter en willen mensen vaak graag contact met elkaar of gewoon prettig kunnen wonen in een eigen huis. Ja. En een van die buurbemiddelaars is Janou. Ja, dat klopt. Janou is er al vanaf het begin bij hier in Pelemaas bij buurbemiddeling. Dus die weet er nog meer van dan ik. Hoe ben je er zo bijgekomen? Want dit is een vrijwillige functie. Ja, het is een vrijwillige functie. Ik zag hem in de hallo staan. En ik dacht, nou, superleuk om gewoon buiten bezig te zijn. En ook wat ik het mooie vind is aan het stukje doorvragen en ontdekken van wat gebeurt hier nu. En gewoon op pad te gaan. En dat vind ik het mooie aan bemiddelaar zijn. En waar haal jij de voldoening uit? De voldoening uit is zeg maar dat op pad gaan. Hè? Dus erachter komen van wat speelt bij die ene, bij de melder. Wat speelt bij de veroorzaker. En hoe kan ik die partijen bij elkaar brengen. Maar vooral ook te gaan ontdekken van wat speelt er nu nog meer. Zelf doorvragen. Vaak zit er toch iets achter wat mensen niet direct vertellen. En door goed te luisteren en door te vragen komen we daar vaak wel achter. En kunnen we partijen bij elkaar brengen waar ze samen naar een oplossing gaan zoeken. Waar gaat het? Op welk niveau hebben we het dan? Hebben we het over, noem eens een voorbeeldje. Nieuwe buren gekregen met kinderen, hebben een speelhuisje neergezet. Maar dat speelhuisje, als die kinderen daarop spelen, kijken ze bij de buren in de tuin. Ja, dat is niet fijn als jij jarenlang daar bomen hebben gestaan. Maar ook een casus die mij wel bij is gebleven is, het ging om een blaffende hond. Nou, de veroorzaker had zelf al meerdere dagen overdag getest of die hond blafte. Nou, was niet aan de hand. Dus er is doorgevraagd van, wat speelt hier toch? En toen bleek eigenlijk gewoon dat de buren al wat ouder waren, ziekelijk waren. En gewoon, als zij hulp nodig hadden, met name 's nachts, aan konden bellen. En de buren zouden helpen. En dat durfden ze zelf niet te vragen. Ja. Yvonne, hoe belangrijk is dit nou, zo'n buurbemiddelaar? Nou ja, heel belangrijk, want als je vaak niet met elkaar... Het gaat erom dat mensen met elkaar in contact komen. Hè? En zolang dat niet gebeurt, blijven die frustraties oplopen. En kan het soms ook wel escaleren en kunnen er dingen gebeuren. Of gaan mensen verhuizen. Nou ja, dat hoop je natuurlijk niet, want iedereen wil gewoon prettig wonen en heeft ooit bewust voor die plek gekozen. En je wil gewoon prettig naast elkaar kunnen wonen en je eigen leven kunnen leiden. En het is heel fijn als je daardoor met de buren samen door één deur kunt en afspraken kunt maken over bepaalde dingen of dat er contact is als het nodig is. Ja. Ja. Dus Janou, daarom willen we je ook bedanken en in het zonnetje zetten. Hè? Ja, zeker. Want het is natuurlijk super tof dat wij... want we hebben 9 vrijwilligers die dit doen. Janou is er daar 1 van. Zonder die bemiddelaars kunnen wij dit ook niet doen. En kunnen we deze mensen niet helpen. Dus daar zijn we heel erg blij mee, Janou. Dat jij dit samen met de rest van het team doet. En dat we daarom ook heel veel mensen kunnen helpen. Wij zetten jou daarom in het zonnetje. Ja, dat vinden we heel fijn. En ga vooral door met jouw werk. Zeker, was ik ook van plan. Ja, dan wordt even achter de kerstboom een klein presentje overhandigd. Succes met jouw werk. Ligt er nog een hele stapel? Zie je ook het aantal toenemen? Daar hadden we het net toevallig over, van hoeveel casussen liggen er nog. Ja, dit is nu winter, dus zeg maar de barbecues en zo. En in de tuin zitten we toch niet. Dus dat is iets minder, maar dadelijk voorjaar en zomer, dan gaat het wel weer oplopen. Heb je nog een tipje voor de mensen? Ja, aanmelden als buurtbemiddelaar. Oh, ja. Dus hoe meer buurtbemiddelaars er zijn? Nee, en als je echt voor de mensen zelf hebt, bel nou gewoon aan. Ga met elkaar dat gesprek aan, hoe doodeng het ook is. Maar vaak als je over die drempel heen bent, dan komt het vanzelf wel op gang. Ja. Succes met jullie werk. Dank jullie wel. En geniet van het presentje. Moet je even kijken, wat zit erin? Dit is het kerstpresentje. Ja.
Ja, de kerst... Ah, leuk. Ja. Lekkere chocolade. Nou, dat lust je wel, toch? Ja, zeker. Of wil je hem delen? Nee, dat is voor jou. Want ik kom hier alleen maar om jou in het zonnetje te zetten. Heb een fijne kerst en dank jullie wel voor jullie verhaal.